Een hele goede morgen allemaal. Leuk dat jullie kijken naar een nieuwe weekvlog. Het is vandaag dinsdag. Het is dinsdag 5 november. Ik ga zo meteen weg. Ik ga namelijk eventjes naar de IKEA, want er is een nieuwe lijn gelanceerd afgelopen vrijdag. In samenwerking met Off-White. En daar wil ik wat natuurlijk van hebben. Alleen ik zag online dat het best wel snel ging en zo. Dus ik ga even kijken wat ze nog hebben. Dus wat ik aan heb, deze trui met SpongeBob. Deze broek is van de Bershka, kettingje van de H&M. Mijn champion schoenen zijn van GD Sport en deze is van de H&M. En mijn buideltas is van H&M. Dus ik neem jullie mee, lekker! Goedemorgen, het is vandaag donderdag en ik heb zo meteen afgesproken in de stad met Samantha. Want we gaan even wat lunchen, wat shoppen en even gewoon kijken wat er in de winkels hangt. En ook even bijkletsen, want we hebben elkaar te lang niet gezien. Dit is wat ik draag, deze trui komt van de Bershka, broek Bershka. Ik heb nog geen schoenen aan, maar dat worden mijn champions. Hallo boefjes! En ja, ik ga jullie meenemen. Goed jongens, dit is gebeurd. Ik heb weer te veel geld uitgegeven bij de H&M. En ik had met mezelf afgesproken dat ik niks mocht kopen. En nu gaan we Sam volgen, want Sam heeft ook leuke dingen gekocht. Gaat ze passen. Let's go. Waiting on Samantha. Be like. Ik heb deze trui net gekocht. Deze met ombre, of hoe noem je dit, tie-dye-achtig effect. En hier staat een heel leuk tekstje. Dus. Nou, zoals je kan zien ben ik weer thuis. Het was super gezellig in de stad met Samantha. Het is nu 2:55. Ik heb ook nog een aantal leuke dingen gekocht in de stad. En dat ga ik jullie nu laten zien. Waaronder deze trui van H&M. Tip daar, maar die heb ik al in het paskamertje laten zien. En dan ga ik jullie nu mijn overige spulletjes die ik heb geshopt laten zien. Als eerste deze witte hoodie. Met hier twee engeltjes. En er staat het op LA. En dit staat op de mouw. Super leuk. Ik weet niet wat er staat trouwens. Nieuw. Worst date, weet ik veel. Op de achterkant staat dit. En deze was 25 euro. Dan heb ik deze broek gekocht. Deze Schotse ruit is helemaal weer helemaal in. Ik vond hem wel leuk. En ik had nog geen Schotse ruitenbroek. Dus ik vond deze wel heel erg tof. En deze was 25 euro. Dan ben ik ook nog heel even bij de Kruidvat geweest. En daar heb ik ook een aantal dingen geshopt. En dat ga ik jullie nu laten zien. Als eerste heb ik deze chocolade gekocht van Kinder. Ik was vooral afgeleid door de verpakking met dat schattige leeuwtje, olifantje en zo. En hier heb ik 1,80 euro voor betaald. Dan heb ik dit maskertje gekocht. De Pink Oxygen Bubble Mask. En die vond ik ook heel erg leuk om te testen. Dus die ga ik vandaag nog in de vlog testen. En deze was 2 euro. Dan heb ik 4 blikjes Red Bull gehaald. Waarom? Ja, geen idee. Maar ik vind Red Bull af en toe wel lekker. Als ik weinig energie heb, dan drink ik dit. En dan is mijn energielevel weer omhoog. Dan gaan we over op de beautyproducten. Als eerste heb ik een nieuwe vaseline gekocht. Dit is met cacaobozer. En deze was 2 euro. Dan heb ik mijn conditioner gekocht. De anti-klit conditioner. Deze gebruik ik heel vaak. Nou, niet heel vaak, maar gewoon als mijn haar was. Dan gebruik ik deze. Hij werkt echt heel goed voor mijn haar. Dus woe, yay. Dan was er een actie bij Triacle Moon. 1+1 gratis. Dus ik heb 2 producten gekocht. Als eerste de Ginger Morning. En de Happy Melon Sorbet. En deze was 1+1 gratis. Dus uiteindelijk heb ik hier 5 euro voor betaald. Voor deze twee. Oké, inmiddels zijn we weer een paar uur verder. Ik heb al gegeten, gedronken, gechilled. En nu is het tijd voor mij om te gaan ontspannen. En ik heb vandaag in de stad dit maskertje gekocht. Namelijk de Pink Oxygen Bubble Mask. Ik hoop dat het een soort van sheet mask is. Ja, het is een sheet mask. Ik ga even mijn mouwen opstropen. En ik had beloofd
dat ik dit zou testen voor jullie. Dus dat ga ik nu doen. Constance 1 bubble sheet mask. Oh my god. We gaan hem openmaken. En wat zit erin? Een masker. Zo ziet de binnenkant eruit. We gaan... Eww. Oh my god. Oh my god. Hij is nat. Hij is iets te nat, jongens. Oké, ik zet even hier neer. Dan komt dit eruit. Oké, volgens mij is dit niet de bedoeling. Kijk. Nee, ik ga dit even aan mijn moeder laten zien. Die gaat me natuurlijk helemaal weer vreselijk uitlopen lachen. Ik ga daar reactie filmen. Of ik doe het niet al verkeerd. Maar dat kan natuurlijk ook. Mam. Ja. Kijk. Nou. Ik heb een masker op. Maar volgens mij is dit niet de bedoeling. Ik moet zeggen, Jim, het is wel een verbetering. Hij zakt ook de hele tijd af. Ik zie eerst een duwtje, want ik wil samen dit. Het ziet er gewoon ook niet uit op beeld, ziet het er ook niet uit. Ik weet het even mooi. Gadver! Heb je alles netjes op? Ja. Het jeugd. Oké, ik ga het er nu. Ik doe die aan. Oké, ik ga het er nu afhalen. Oké, ik heb het er afgehaald. Kijk. Mam, kijk. Het zit gewoon helemaal onder die fucking zeep. Gadver, het zit zelfs in mijn mond. Oké, ik ga het even afhalen. Ik kom zo bij jullie. Een hele goede morgen allemaal. Het is vandaag vrijdag 8 november. En ik ben al aangekleed zoals jullie kunnen zien. Nou, jullie konden het niet eens zien. Omdat ik gewoon een trui aan had. En ik draag heel veel truien. Maar ik kreeg vanochtend een mailtje van de IKEA. Dat de tas die ik wilde op voorraad was. Dus ik ga nu weer naar de IKEA voor poging nummer 2. Ik ben dinsdag ook al naar de IKEA geweest, maar toen was het helemaal uitverkocht. En nu hebben ze gelukkig de tassen weer op voorraad. Dus wish me luck. Ik ga nu naar de IKEA toe om die tas te scoren. En ik neem jullie gewoon weer gezellig mee hoe ver het kan. Oh my god, guys. Kijk wat ik heb. Ik heb de tassen. Woehoe, het is gelukt. Inmiddels ben ik weer thuis en ik ben super blij, want... Ik ging dus naar de IKEA toe en dat wilde ik kunnen zien. En op een gegeven moment, ik heb die winkel doorgezocht. Ik, nou, die stuur me daarheen, daarheen, daarheen. Maar ik heb ze. En ik laat het nu even aan jullie zien. Dit zijn de tassen. Ze hadden 2 maten, de medium en de large. En ik heb ze allebei genomen. Dit is de medium. Het is best wel een leuke tas. En waar staat het op? Hier staat een foto van Virgil. Dus het is echt helemaal top. En deze grote heb ik ook genomen. De medium waren €9,99. En deze was €12,99. En mijn vader die gaat vanavond even kijken in Barendrecht. Voor dat dekbed overtrek. Dus als ik die ook heb, ben ik echt super, super blij. Ik ga nu even trouwens lekker ontbijten. Want dat heb ik nog niet gedaan. Want ik ben echt op mijn fiets gesprongen. En naar de IKEA gereisd. Dus ik ga nu lekker ontbijten. En ja, dan spreek ik jullie later. Oké, zoals jullie kunnen zien zit ik in de shoplog stemming. De pakketjesman kwam net langs en die heeft mij 2 pakketjes gebracht. Eentje van de Bershka, eentje van de H&M. Ik ga met jullie kijken wat erin zit. Ik weet wel wat erin zit natuurlijk, want ik heb het zelf besteld. Maar voor jullie is het ook een verrassing. Ik ga beginnen bij de Bershka. En er staat zeg maar hier... staat een sticker op met ja, je
uw laatste poststuk incompleet of onbeschadigd. Wij hebben uw prima poststuk hierna dicht gemaakt. Oké. Okay. Nou, wel tof dat ze dat er leuk op zet dan. Dan gaan we dit openmaken. Kijk, er zitten twee witte dingen in. Als eerste deze witte trui van Billie Eilish. Jullie kunnen trouwens hier nu een aanbeeld zien of een foto ervan zien dat ik deze trui aan heb. Deze trui is heel erg leuk. Dan heb ik ook nog het shirt gekocht van Billie Eilish. En die vind ik ook heel erg tof. Hier zit alleen een vlekje. Helemaal leuk. Wel goed van de Bershka dat ze het niet in plastic tasjes doen. Maar gewoon in één groot pakket doen. Dus daar ben ik wel heel blij mee. Als eerst gaan we beginnen met dit knalpakketje. En dit is een oranje trui. Die vond ik heel erg leuk. Namelijk deze. Heel erg cute. En ik vond vooral, ja, lekker dat oversized. Ik heb hem in een maatje XXL gekocht omdat ik hem gewoon lekker oversized wil dragen. Dan vervolgens heb ik dit gekocht en ik heb gewoon zo weinig broeken. Jullie kunnen het zeg maar zien in mijn kast. Alles ligt door elkaar. Echt, I swear to God. Nou, ik heb wel wat broek nodig. En ik heb nu een legerbroek gekocht. Alleen, ik zie dat hij hier al kapot is. Dus ik ga even kijken of dat niet goed te zien is. Maar jullie kunnen gaan kijken naar het aanbeeld. Dan heb ik nog twee pakketjes. Deze. Dit is zeg maar een rugby shirt. En die vond ik vet leuk. Van Pepsi Cola. Die heb ik ook in een maatje XXL besteld. Die broek heb ik trouwens in de maat 36 besteld. Maar dit baseball shirtje, die vond ik heel erg leuk. Ja, dus die heb ik ook gekocht. En dan als laatste heb ik een dark beige trui gekocht. En dat zie je nu heel veel. Onder andere Kanye West en zo. En een YouTuber genaamd Rose Marijn, die had hem zeg maar gecustomized. Had een roze trui gekocht. En die had hem dan zeg maar in een soort verf gedaan. In een bak met water. En kwam er een kleurtje uit. Nou, ik dacht, too much moeite for me. Dus ik koop wel gewoon lekker gelijk de winkel. Deze hele leuke beige-achtige trui. Dus dit was alles wat ik heb gekocht bij de Bershka en de H&M. Ik had nog twee broeken en een shirt besteld en nog een ander shirt. Maar dat komt morgen binnen. Een hele goede morgen allemaal. Het is vandaag zaterdag 9 november. Het is nu rond 10:30. Ik ga zo meteen werken. Ik werk van 11 tot 6 vandaag. En na mijn werk komen er wat collegaatjes naar mij toe. En dan gaan we hier gewoon nog even lekker wat dingetjes doen, zeg maar. Dus spelletjes doen, gewoon gezelligheid. En ik neem jullie gewoon weer mee vandaag. Dus let's go. En ik ben inmiddels op mijn werk aangekomen. En Stan. Kom eens. Laat die leuke microfoon weer zien. We zijn er weer. Zo meteen. Met Stan in de natuur. Een komische minuutje. Was het Stans minuut of Stans in de natuur? Stans komische momentje. Oké. Okay. Wat dacht je daar? Ga je het weer hebben over Dennis Appel? Nee, deze keer iets anders. Ik weet nog niet wat. Maar, bedenk het maar. Weet je, improvisatie. Heb je een sidekick nodig? Want Rens wil je sidekick wel. Nee, ik wil geen sidekick, want Rens is niet grappig. Het is alleen dat ik grappig ben, weet je. En Rens die avond maakt gewoon een beetje naar. Rens, wil je ook? Rens, wil jij even 30 seconden fame? Oké, bye. Dan word je influencer, hè? Ik wil wel gewoon in zijn DM sliden. Rens laagstreefje nog 15 is jouw Insta toch? Wat is dat? Ja, Rens laagstreefje nog 15. Wat is dat? Dat is jouw Insta. Insta. Zo, op zoek. Ik vind het niet helemaal. Weet je Insta dan een naam van jou? Dit is zo niet oké. Okay. Okay. Wat vind je daar? Ja. Ik vind het zwaar kut. Rens laagstreefje nog 15 laagstreefje. Jongens, en hij is vrijgezel, ja. Dus date hem. Jongens, maar meisjes. Hij heeft een relatie gehad van 2 weken.
Zo erg is het gewoon. En jij, vertel jij, hoeveel weken heb jij gehad? Nul. Ik ben het altijd op vrijdag zelf. Dat is 16 weken. Ik ben sinds een jaar. En Rens, wanneer ben jij? Ja. Ik ben nu. Hij zoekt echt heel laat in. Ik ben anderhalve week vrijgesteld. Jij liegt dodelijk hard nu. Nee. Ja, echt wel? Nee. Jawel, jij liegt. Dat kan. Michael Jackson! 1010. Oké. Dadelijk, Stans, minuutje fameheid. Echt stuk. Stans is nu mensen aan het interviewen en ik heb oortjes in. En hierachter heb ik zeg maar een kastje. En Stan is letterlijk iedereen aan het interviewen en ik hoor alles hier in de oortjes. En het is zo grappig, want je hoort alles, want hij is nu iemand aan het interviewen over soep. Ik ga platus. Dus nu is Jamie. Ik hoor de Jamie hoor. Hallo. Is een nieuwe vlog. Hij is Rens. Dit is Delvin. En dit is Delvin. En wij zijn twee treitervloggers. Ja! Wie gaan we treiteren vandaag? Kom, we gaan hem treiteren, teringleier. Wat een shot. Gaat fout. Nou, we zijn nu aan het afsluiten. Rens, hoe gaat dat? Kut, ik moet wel even dat schermpje omhoog zetten. Nou, wij zijn nu lekker aan het afsluiten. Oh. Wij zijn je vuilniszak aan het weggooien. En Rens vindt het zwaar. Rens? Ja? Wat vind je nou? Dit ding is echt ook te zwaar. Ja, hij heeft ook meteen de zwaarste zak gepakt. Dit is de eerste keer dat hij aan het afsluiten is. En meteen pakt hij die zwaarste zak. Pak aan. Klootzak. Hier. Hou bij je. Klootzak. Welkom bij het T-uurtje. Rens, wat voor tea heb jij te spillen? Tea? Ja, weet je niet wat het is? Nee. Gewoon roddels en zo. Oeh, ik heb een roddel. Wat voor tea? Nee, maar dan noem je tea. En dan speel je de tea en dan vertel je het, zeg maar. Dat is spillen. Ik speel een tea. Ja, wat speel je? Delphine wil alles neuken waar een tea in een kont op zit. Ik weet niet of het in de vlog komt. Zou best wel grappig zijn als het in de vlog komt. Kijk, weet je, jij zegt dan iets en ik zeg dan wat grappig is, weet je? Ja. Wij vullen elkaar gewoon goed aan. Ja. En dat is goed, want zo wij zijn wij. Ja, ik maak meestal de grappen en hij profiteert ervan. Lacht erom. Ja. Hij profiteert ervan. Hij. Oh, we zijn weer muziek. Oké, top. Doei! Eet smakelijk, jongens. Thank you very much. Hi, Ben. Hey. Kippie. Hoi, ik ben Jamie. Zo. En wat doe je? Goed, vandaag zijn we bij de Mac. En we hebben lekker gegeten. En ik ben echt helemaal kapot. Ik ben echt helemaal kapot. Maar zometeen gaan we lekker naar huis toe. En dan gaan we lekker een filmpje kijken met z'n allen gezellig. We weten nog niet welke film, maar dat komt wel. Het is geen touchscreen. Dat is kut. Story. Jawel, het is wel touchscreen. Look at this. Ja, hij doet niks. It doesn't work. Wacht, ik wil het nadoen. It doesn't work. Dat wil ik nadoen. Jawel, dat is wel touchscreen. Look at this. Dat is gewoon touchscreen. Oh, dat moet echt. Maar dat werkt niet meer. Lekker bezig, jongens! Sam heeft die dansmoves! Goed, dames en heren, het komische minuutje van, van de leuke vlog is er eindelijk. Ik weet, jullie hebben er allemaal op gewacht. Maar het komische minuutje is er hoor. Smurfen. Wat moet je nou met smurfen? Waar leven ze? Ze leven in Duitsland. Want eigenlijk zijn het gewoon moffen. Ik ga even zitten, want dat is beter. Dus. Jij moet echt een eigen dus, gaan beginnen. Ja, eigenlijk wel, hè. Stans awkward life. Maar smurfen, wat moet je er nou mee? Ik weet ook niet precies.
Dus laat in de comments weten wat je nou van die smurfen vindt. Want, oh, daar komt Delphine. Het zijn al 2 minuten. Oh, is iets langer, maar dat boeit. Nee, ho, ho, hierboven staat de tijd. En ik zit bijna om een minuut. Dus smurfen, wat vind je er nou van? Laat het weten in de comments. En dan zit ik bijna op de minuut, nog 3 seconden. En dan is het nu op de minuut. Oké, iedereen is weg. Het is nu rond 12 uur. En ik ga lekker slapen. Dus ik zie jullie morgen weer. Maar dat is voor jullie over een paar seconden. Dus ik zeg dat te vaak in deze vlogs. Dus ja, dat moet ik gewoon niet meer doen. Ik zie jullie over een paar seconden. En dan is het ineens zondag bij jullie. Dus tot zondag. Of nee, tot morgen. Goedemorgen. Het is vandaag zondag, de day after. En het was super gezellig gisteravond. Ik heb het echt even naar mijn zin gehad. En ja, vandaag is het weer tijd om te gaan werken. Ik lig nu in bed nog. Het is 9:15. Het is tante koud hier in mijn kamer. Mijn handen zijn bevriezen gewoon er bijna af. Terwijl het buiten gewoon best wel oké weer is. Denk ik. En ik ga nu lekker even naar beneden ontbijten. En alles doen. En dan hard werken dat ik het warm krijg vandaag. Dus jullie gaan dat zien. Oké, we hebben eventjes pauze. En ik loop met Sanne. Hey, lopen we naar de Ethos, want Sanne heeft haar haar verpest. En ik dacht, ik ga gewoon mee voor mentale support. En ja, het werk is echt super leuk. Het is lekker rustig. Dus dat is misschien, aan de ene kant is dat fijn voor ons, maar misschien ook niet, oké? En we gaan nu even lekker, hartje, we gaan nu even lekker shoppen. Shoppen bij de H&M. Grapje, jongens, grapje. Ik heb te veel geshopt bij de H&M deze week. En elke dag. Ik ga denk ik mijn H&M shoppingverslaving doorzetten. Eind van een half uur later komen we pas terug. Maar komt goed. We gaan lekker shoppen. We gaan shoppen bij de Ethos. Hell yeah. Hell yeah. Hell yeah. Later. Oké, ik vlog jou even met mijn mobiel. Maar ik ben dus nu geld aan het tellen en Stan die is hierachter een podcast aan het geven aan Sanne. Me. En waar heeft hij het nu over? Hij heeft het over hoe die bakjes aan het schoonmaken is. Boring. Maar oké, het was echt best wel een drukke dag. Een leuke dag. En ja, dat was alles wat ik wil zeggen. Doei. En ik zit weer in de souterrain. Ik ben inmiddels thuis. Het was een superleuke dag op mijn werk. Best wel druk, best wel hectisch ook. Maar ik ben dus nu hier bezig met de vlog editen. En ik ga echt niks meer boeiends doen. Dus bij deze sluit ik de vlog af. Ik hoop dat jullie hem leuk vonden. Doe die duimpjes omhoog. Vergeet niet te abonneren hier onder de video. En vergeet ook zeker niet even dat belletje aan te klikken. Want dan krijg je een notificatie dat ik een nieuwe video heb geüpload. En dan zie ik jullie in de volgende weekvlog weer, die volgende week voor jullie weer online staat. Dus tot volgende week. Doei doei.